sta hier bij Ingrid Weert, woordvoerder van de brandweer. Wat is hier nou precies gebeurd vandaag? Nou, er was hier vandaag een korfbaltoernooi van de omliggende basisscholen uit deze omgeving. 1000 kinderen. Er stond hier een duck-out. Daar zaten 8 kinderen in op het moment dat de duck-out werd ingestort. En hoe zit het met de gewonden? Zijn de kinderen gewond geraakt? Nou, er zaten 8 kinderen in de duck-out op het moment dat hij is ingestort. Daarvan zijn 5 kinderen gewond geraakt. 2 kinderen ernstig gewond en 3 kinderen licht gewond. In hoeverre je natuurlijk van licht gewond kan praten. Want het is natuurlijk een vreselijke gebeurtenis en ja, een trauma haast voor kinderen. Van de 2 kinderen die ernstig gewond zijn geraakt is 1 kindje naar het ziekenhuis met de traumahelikopter naar het UMCG in Groningen gebracht. En we hebben net te horen gekregen dat dat kindje overleden is. Hoe is het met de afhandeling gegaan? Bijvoorbeeld de ouders, zijn er centra ingericht waar voorlichting wordt gegeven of toelichting? Ja, er zijn 3 locaties. Hier in de kantine van de sportclub is hulp om mensen te ondersteunen. Dat zijn de betrokkenen. Dit is de Biening, het dorpshuis hier in de omgeving. Daar kunnen mensen heen die gewoon hun verhaal kwijt kunnen of hulp nodig hebben, kunnen daar terecht. En in de school, de Bennebreggen, dat is overigens ook de school waar alle kindjes die gewond zijn geraakt, die zaten op die school. Daar is ook de burgemeester en daar is ook slachtofferhulp aanwezig om de mensen te ondersteunen bij deze vreselijke gebeurtenis. Waarom is het zo snel opgeschaald nog naar Grip 3? Nou, dat is met name, de reden daarvan is met name om ook de zorg, de nazorg en de opvang voor alle mensen die hierbij betrokken zijn. Voor ouders, voor kinderen, voor de school, voor klasgenootjes, voor de mensen uit het dorp. Om daar in ieder geval op een goede en adequate manier zorg aan te verlenen is er een Grip 3 gemaakt, omdat dan die processen worden opgestart. Heel erg bedankt. Graag gedaan.